They'll tell magic stories of us round the fire. Place. Tomorrow he'll be a forgotten race. Vandaag is mijn verjaarsdag. Vandaag zal ik met mijn pa praten. Voor die 8e keer. Nee, ma. Zij was een vrouw van zieke. Ze heeft geboorte aan mij geschenkt, maar meer als hij kan ik jou niet verder vertellen. Die werkelijkheid is zij stil. Mijn ma is dood. 2004. The Cape Flats became one of the most violent areas in the world. A woman, 41, shot on her way home from work, caught in a crossfire. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Wanneer jou geskiedenis so uitgevee is, wanneer jou verlede so fragmenteer, hoe hou jy hoop om vorentoe te beweeg? Hoe jy hoop om nooit alles te vlieg? Boei vlaktes op iets anders as wat net 'n swart wat jy net neergooi. Hoe jy op om terug te kom? It's okay. Hoe hou jy op? They'll tell magic stories of us someday. Around the fire, place. Tomorrow morning will be a forgotten race.